Ik ben Bombette. En als je het niet had gezien, ik ben een Bobomp. Oh, nu zijn wij ook echt een team. Ik ben een team met Bombette. Let's go. Yo, Nintendo fans. Daar zijn we weer met Paper Mario. Kapot leuke game. En we zijn bij het kasteel van de Koopa Broeders. En we gaan eens even kijken of we hun een lesje kunnen leren. Mogen wij gewoon lekker naar binnen? Dankjewel. Jij mag ook gewoon even lekker je duimpje omhoog doen. En niet vergeten te abonneren als je dat nog niet gedaan hebt. Daar help je mij heel erg mee. En dat zou ik super vet vinden. Gooi wat liefde voor Paper Mario. En daar is de eerste Koopa broeder. En hij vraagt of zijn broers er klaar voor zijn. Ja, daar is de rode ook. En ze zijn weggerend. Wat zijn ze aan het doen? Oh, paniek. Iemand is gevallen of zo, denk ik. Iemand vraagt aan de gele broer wat hij aan het doen is. En het ziet er niet cool uit. Die gele die maakt allemaal vallen volgens mij. Hebben ze nou weer een val gemaakt? Ik geen idee. Ze moeten er in ieder geval cool uitzien. Wat? Hebben ze nou een Bowser papier-mâché ding gebouwd? Ah, ik wacht al op jou, Mario. Ah, de sterkste en de coolste. Aanschouw de glorie van de grote boze koning Bowser. Het is tijd dat ik die stomme ideeën uit jou sla. Prinses Peach redden, alsjeblieft. Kijk hiernaar. En begint te huilen. Wat? Nee, we gaan niet huilen, jongen. Oké, maar, ja. Heb ik items die mij sterker maken tijdens deze battle? Ik heb wel een Thunderbolt. Die doet 5 HP damage. Die kunnen we misschien aan het einde inzetten. Als ik bijna dood ben of zo. Oké, voorlopig gaan we denk ik zelf gewoon aanvallen. Let's go. Beam. Oh, dat doet geen pijn. Ik denk dat ik eerst een bommetje moet laten ontploffen op zijn hoofd. Let's go. Bom, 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 bom. Maak hem kapot. Kijk, die doet 4 HP damage. Lekker. Goed gedaan. Afweren. Oh, niet afweren. Hij zegt, je kan mij niet raken. Jij bent krachtloos. Krachtloos? Nou, dat moeten we nog maar eens zien. Wat als ik op je hoofd spring? Kan ik je daar ook niet mee raken? Nou, dan ga ik gewoon nog een keer een bom doen. Let's go. We maken hem kapot. Nou, hij begint al te roken, hè? Hij begint al lekker te roken. Hij zegt, wat is er met jullie? Dit is niet grappig. Jullie kunnen mij niet eens aanraken. Ja, echt wel. Maar ik ga even itempie gebruiken. Ik ga de Koopa Leaf gebruiken. Dan krijgen we weer 5 FP erbij. En dan ga ik opnieuw een bom doen. Ja, want die bom die gaat gewoon prima. Die bom laat hem straks ontploffen hoor. Wedden? Ah, kijk. Lekker. De Koopa broers die zeggen, dat kostuum was perfect. Bowser hield ervan. Ja, kapot jongen. Lekker. Dikke doei. Zo doen we dat gewoon. Lekker gedaan, Goombette, Goombarine. Oh, maar hier zijn de broertjes. Oké, nu moeten we nog tegen de broertjes blijkbaar. Oh, die gaan nu allemaal op elkaar staan. En wat? Oké, Mario. Hier, pak aan. Oké, ze hebben een special, namelijk de Super Spinning Attack. Oké, hoeveel damage gaat die doen? 4 HP damage. Ja, die is wel heftig. Er was toch een item waarmee ik continu op mijn hoofd zou springen? Heb ik die niet meegenomen of zo? Oh, maar dat is jammer. In dat geval doe ik de Power Jump. Op de rode hoofd. Oh ja, ze vallen. Lekker. Body slam. Maar misschien was het handiger om wat anders... Oh ja, kijk, we hebben ze laten vallen. Super nice. Oh, en nu de vuurbloem. Let's go, vuurbloem. Maak ze kapot. Super vet. Lekker. Super cool. Oké, body slam op die groene. Let's go. Is die ook kapot? Ja, die groene is kapot. Lekker. Die anderen staan nu weer op. Ja, ik zou ze wel zo moeten kunnen verslaan, denk ik, toch? Toch, dat moet toch wel lukken? Body slam! Piem! Kijk, kom op, oké. Die tweede is ook kapot, die gele. Lekker. Nu nog de donkere, de zwarte en de rode. Die gaan nog even samen. Die gaan mij weer aanvallen. Ik denk dat ik nu 2 HP damage krijg. Oh, maar 1, want ik blok hem ook nog soort van. Oké, we gaan springen. Piem! Lekker. Oh, niet? Oh, had ik de hamer moeten gebruiken? Had ik de hamer moeten gebruiken daar? Oké, nee, ja, ze vallen bijna. Nee, ja, ze vallen wel. Nee, ze vallen bijna. Ik had de hamer moeten gebruiken, hè? Verdorie. Oké, nou, dan gaan we de hamer gebruiken. Let's go. Hamer. Bam! En dan nu de body slam. Woehoe! Heel nice. Ja, dit moet goed gaan komen, jongens. Dit moet helemaal goed gaan komen. Hoppakee, de donker is ook kapot. Nu alleen die rode nog. En dan is het klaar. En het is klaar. Tenminste, dat denk ik. Tenzij ze nog een trucje hebben. 32 star points. Lekker, man. Hoppakee. Dag. Val maar lekker van de brug allemaal. Lekker. Oh, zijn ze nu allemaal in... Ja, ze zijn in de gevangenis. Iemand, laat ons hieruit. Ja, want je ziet daar links achterin. Het gat is ook al dichtgemaakt. Super chill. Waarom is er een tekening van Princess Peach aan de binnenkant trouwens? Van die Bowser mechanic ding. Zijn ze stiekem ook verliefd op Peach? Nou, succes daar in de kerken, jongens. Maar, als het goed is,
Hebben we nu de eerste ster gered. En ik denk dat dit hem is. Kijk. Kijk. Oh, het is een, het is een kaart. Een kaart? Een kaart van een ster? Oké. Nou, die gaan we even pakken. Ja, dit is wel een epische muziek alsof we iets gehaald hebben. Het ziet er ook episch uit. Ja. Deze ster kan weer naar het heelal toe. Oh, het lijkt net alsof we het spelletje hebben uitgespeeld. Maar dat is niet zo. Wel, het einde van dit hoofdstuk. We hebben dit hoofdstuk uitgespeeld. De Koopa-broers hebben we verslagen. En we hebben de eerste sterren-spirit gered. Maar er zijn er nog 6 die we nu moeten redden. Want de toekomst van het Mushroom Kingdom, Starhaven en Princess Peach staat natuurlijk op het spel. Het avontuur is pas net begonnen, jongens. Dit was best wel cool, man. Dit was echt een leuke battle. En daar is Prinses Peachy weer. Hallo, Prinses Peachy. Mag ik wat hartjes voor Prinses Peachy in de comments? Prinses Peachy die vraagt zich af wat Mario nu aan het doen is en of hij gewond is. En ze maakt zich zo zorgen over Mario. En het sterretje die zegt, nou, maar het komt wel goed met Mario, hoor. Ik denk zelfs dat hij nu wat sterren spirits aan het redden is op dit moment. Prinses Peach die wil ontsnappen en het sterretje zegt, ja, dat gaat niet. Twink die zegt, dat kan niet, want er zijn heel veel guards, heel veel ridders, beschermers van Bowser. Peachy zegt, maar wacht even. De minister heeft mij verteld dat er een geheime uitgang is uit deze kamer. Twink, help me om die geheime uitgang te vinden. Twink vindt het een goed idee. Ik mag Prinses Peachy besturen nu ook gewoon. Hierachter. Ja, hierachter moet het wel zijn. Ach, het is de kledingkast. Het is altijd de kledingkast. Niet? Bij de spiegel dan? Kunnen we de spiegel weghalen? Oh, het is de poederdoos. Ik bedoel, make-up, hè. Dat even terzijde. Een foto van Mario. Het bed hier zo. Waar is de geheime uitgang? Achter deze bank misschien. Ook niet? Kan ik hieruit? Oh, was dit de geheime uitgang? Ik denk het niet. Dat was niet de bedoeling. Nee, we moeten terug naar binnen. Die uitgang was niet zo geheim. Oh, wat? Doe eens rustig met Prinses Peachy, joh. Twink, help even. Waar is de uitgang? Hierachter. Zit hier een knop? Ja, kijk, hier is een geheime knop, joh. En dan, ja, het vuur dooft uit de haard. Dat kunnen we toch via de haard, hè? Het was toch de eerste optie. Let's go! Ontsnappen via de geheime uitgang door de donkere gangen. Lekker, man. Oh, hier nog een knompie. Nice. Oh, jee. Nou, dit ziet er goed uit. Dit ziet eruit alsof we de goede kant op gaan. Laten we die minister even gaan zoeken. Kijken of die ook hier ergens is. We kunnen nu naar rechts. Kunnen we ook naar links? Nee. Er ligt hier wel een boek. Oh, was dit niet de kamer waar Bowser zat? Dit is een dagboek van iemand. Waarschijnlijk van Bowser. Ja, er staat inderdaad in dat hij naar de Starhaven is gegaan. Daar de sterrenstaf heeft gestolen. En dat hij de 7 sterren spirits heeft gevangen genomen. Ja. En hier staat ook dat de Koopa Bros zijn verslagen door Mario. Ja, en dat hij de sterren spirit vrij heeft gelaten, Mario. Bowser is boos. En hij haat Mario. Maar er is geen manier waarop Mario de sterren spirit kan gaan redden in de dry ruins. Dus daar moeten we nu naartoe. Er is een mysterie van het zand. En dan kunnen we de draai ruïnes vinden in de woestijn. Lekker, man. Het dagboek van Bowser heeft even alle geheimen verklapt. Ja, en nu gaat Twink natuurlijk gewoon lekker even naar Mario vliegen om hem dat te vertellen. Oh, het gaat fout. Daar is Bowser. Oh nee, Bowser, niet doen. Hij zegt, ik kan niet geloven dat ik mijn dagboek hier heb laten liggen. Ik schaam me dood als iemand dat leest. Oh, verstop. Onder de tafel, Peach. Je kon verstoppen. Bowser zegt, wat doe jij hier? Jij hebt mijn dagboek gelezen. Oh nee, daar zijn de guards weer. Die vragen van Bowser of er een probleem is. Nou, dat valt wel mee. Oh nee, daar gaan we weer. Oh, kijk, Twink die is wel verstopt. Zie je? Twink die is daar achter het stoeltje aan het verstoppen. Kijk, die vliegt nu achter me aan. Die moet even aan Mario gaan vertellen waar die naartoe moet. Maar hier staan we nog eerst met deze sterren spirit. Ja, die zegt, Mario, ik heb geloofd dat jij iedereen van ons gaat redden. Elke sterren spirit. Dankjewel van de bottom of my heart. Nu kan ik mijn krachten ook weer een beetje gebruiken. En ik zal je helpen. Thanks, man. Thanks. Wat krijgen we van je? Hebben we nu een speciale kracht? Ik kan nu de sterren spirits kracht in een battle gebruiken. Oké. Daarvoor hebben we sterren energie nodig. Dat is weer iets nieuws, denk ik dan. Je ziet daar zo linksbovenin nu een sterretje staan met een balkie. We hebben de refresh kracht en daarmee krijgen we 5 HP en 5 FP terug. Oh, dat is super chill. Oh, dat staat hier onderin. Star spirits en...
en refresh. Oké, nice. Dat is best wel handig. Dat is gewoon healing. Ja, toppie dit. Dit was nice. En we kunnen nog focus gebruiken. En daarmee krijgen we meer sterrenenergie terug. En anders krijgen we maar een heel klein beetje sterrenenergie terug per beurt. Dus dit gaat best snel. Dus als je even niet aan kan vallen of niet aan wil vallen, dan zou dat best wel handig kunnen zijn, denk ik. Dankjewel. Dit is super handig. En nu moeten we snel de andere sterren spirits gaan redden. Want dan kunnen zij de sterrenbeam terugkrijgen. En dat is de enige ding, het enige ding wat de sterrenstaf kan counteren. Dus daar doen we het allemaal voor. Voor de sterrenbeam. Hij gaat terug naar Starhaven. Doei. Later. Bedankt voor alles. Mazzel. Hoi. Dan gaan wij rustig naar de woestijn. En dat gaan we doen in de volgende video, jongens. Doe duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. Ik vind het super leuk. Ik hoop dat jullie het ook nog steeds leuk vinden. En dan zie ik je gewoon bij de volgende. Mazzel.